Jean Gelissen, 25 jaar, werkzaam voor Gepla, afbouwbedrijf in Elslo. Wat ons uniek maakt is onze daadkracht, de manier van organiseren en eigenlijk de capaciteit om een goede bouwervaring achter te laten. Het product op zich, dat kwalitatief goed is een randvoorwaarde. Ik denk ook dat dat voor ons en ook voor onze collega-afbouwbedrijven wel het geval is. Alleen de manier waarop het bouwproces verloopt en hoe daadkrachtig wij erin zijn, dat kan niemand ons nadoen. En dat komt mede doordat het een familiebedrijf is, of heeft dat er niet echt iets mee te maken? Dat heeft wel met het feit te maken dat het een familiebedrijf is, maar dat zijn de meeste collega-afbouwers ook wel. Het is meer de middelen die je tot je beschikking hebt. We hebben veel eigen personeel en veel middelen die anderen niet hebben. En daardoor zijn we veel flexibeler en ook gaan we beter met onze klanten dan iemand anders dat zou doen. Ik krijg een kick van de handel. Als je Deal sluiten? Of? Nee, niet zozeer de deal sluiten. Ook als de deal al gesloten is. Als je een project binnenhaalt van een x-bedrag, dan betekent dat ook een x-bedrag aan handel. Wat over en weer gaat tussen de diverse partijen. Door mijn opdrachtgever, door mij, dus mijn onderaannemers, leveranciers. En ik vind het mooiste om een succesvol, prettig project te maken waar je op een handelende wijze ook nog een gezonde boterham aan mag verdienen. Daar krijg ik echt een kick van, ja. Nee, ik zeg al zolang als ik kan praten, zeg ik, pap, ik wil later op jouw stoel zitten. Dus ja, ik besef ook niet anders, ik weet niet anders, dat zit er gewoon in. En dat is er ook in gegroeid. Ik ging er van kleins af aan mee naar de zaak en dan samen op de heftruck en noem het allemaal maar op. Ja. Dus dat zit er gewoon helemaal in. Ik probeer wel echt een voorbeeldfunctie te hebben. Ook daarom ben ik elke dag vroeg aanwezig op de zaak en ga ik pas laat naar huis echt die kar trekken. En vol energie en ook vol emotie proberen dat bedrijf zo goed mogelijk te runnen en alle facetten daarvan. Dat straalt ook over naar je werknemers. Als je ziet wat voor positieve vibe dat bij ons op kantoor hangt door je collega. Door je collega's, hoe hard dat die ervoor gaan en ook de monteurs, niet alleen op kantoor. Omdat jij dat ook doet en dat is een enorm eigenaarschap en een draagkracht wat de mensen hebben, dat is gewoon geweldig. Dus als je ziet wat dat met zich meebrengt, ik denk echt dat dat is gegroeid de afgelopen 2-3 jaar. Ja. Heb je wel een beetje krediet moeten opbouwen? Ja, ik heb wel krediet moeten opbouwen, zeker weten. En je komt inderdaad binnen als groentje en dat is ook helemaal niet erg. En ik ben wel buiten gestart overigens, dus ik heb een halfjaartje buiten in de montage meegelopen. Je weet wat je mensen doen? Omdat je weet wat je mensen doen. Ja. Je moet weten wat je mensen doen. Je moet ook ervaren hoe zwaar het is. Het is heel zwaar werk wat we doen. Zware materialen, sjouwen, trappen op, trappen af. Monteren is niet makkelijk. Je moet daar wel enigszins begrip voor hebben. En het was maar een halfjaartje, maar dat is wel voor het opbouwen van krediet naar je monteurs. Ja. En ook naar de rest van je collega's is dat gewoon hartstikke goed. Dan gaat dat vanzelf. Als hun zien dat jij dan net zo hard aan die kar probeert te trekken als hun, misschien nog wel harder, ja. dan komt dat helemaal vanzelf. Het is een hele bewuste keuze geweest. Ik heb tijdens mijn studie eigenlijk altijd op Toverland gewerkt, gewoon in de horeca, keihard knallen achter de frietenpan of andere facetten van de horeca eigenlijk, meestal in de horeca. Je was chef frieten eigenlijk. Chef frieten. Ja. Nee, niet chef frieten, nee. Zo wil ik het niet noemen, maar dat deed ik graag. Ja. Hè? Knallen achter de frietenpan, liefst niet te lang rijden, maar lange rijden, gas geven en hard werken, dan vliegt de tijd voorbij. Ja. Maar dat heb ik met 4-5 jaartjes met heel veel plezier gedaan en toen was ik klaar met studeren en toen was het tijd om bij Gepla aan de slag te gaan. Ook die kant van de keuken zien. Dus ik wil graag allebei de bedrijven van binnen en van buiten kennen voordat ik doorga om op holdingsniveau te werken. Ja. Dus vandaar dat ik nu fulltime aan de slag ben bij Gepla. En ja, los van het feit dat ik ook echt vind dat het een prachtig bedrijf is. Dus ja, ik wil er gewoon heel graag naartoe, voor diverse redenen. Er zijn zeker genoeg mogelijkheden, vooral kijk, aan de Gepla-kant, aan de bouwkant, we hebben de Limburgse markt is al voor een groot deel van ons, niet volledig, helemaal niet, maar
Dus als we daar, nu bijvoorbeeld zitten we in een opwaartse economie, nu groeien we vanzelf alleen al in deze regio. Ja. Maar we gaan ook nog een keertje naar beneden met de economie en dan zullen we toch verder weg moeten zoeken om dat volume hoog te houden. Want we hebben volume nodig, we zijn een groot bedrijf, we moeten efficiënt kunnen produceren. Dus voor de bouwkant zie ik niet zozeer Limburg als doorslaggevend. Aan de vrije tijdsbestedingkant, Toverland, hebben we in Limburg zoveel moois. Ja. Ik zou heel graag zien dat alles zich samenpakt en als één grote toerisme-industrie functioneert. Ja. Wij ambiëren dat ook heel erg en we spreken dat ook uit en we willen daar ook verbindingen zoeken met alle andere partijen. Want, gewoon Maastricht, Parkstad, midden, Noord-Limburg. Parkstad en alle zaken die daarin liggen. Dus noem ook Snowworld, ook het Gaia-park en ook misschien de Efteling erbij betrekken. Het ligt niet heel ver van ons vandaan en wij roepen dat ook heel hard. Van als we samen sterk staan, trekken we mensen van verder. En dat is goed voor ons allemaal. Ja. Als we maar allemaal kwaliteit blijven leveren. Ja. Allemaal kwaliteit blijven. Er moet geen slechte onderneming tussen zitten. Ja, we moeten een goede beleving achterlaten. Op een goede en gezonde manier onze bedrijven voortzetten. Ik zou heel graag zien dat ze groeien en daar ga ik ook echt voor. Ja. Als je ziet dat aan de Toverlandkant zou ik echt heel graag zien dat het binnen een x-aantal jaar, ik hoop al binnen 5 jaar of 6 jaar zelfs, een short-term destination is. Ik houd heel in het kort in dat het een bestemming is voor 2 of 3 dagen, niet voor 1 dag. Nu is het echt een dagattractie, maar we willen heel graag naar overnachtingen aanbieden middels een hotel en middels een camping. Hotel komt erbij, hè? Hotel komt er ook bij, die plannen liggen er ook. Ja. Dus, maar echt het is nu al een prachtig park en een groot park, maar gewoon echt een park van wat bezoekers trekt uit heel Europa of zelfs heel de wereld. Ja. Dat is een enorme ambitie. Aan de G-plaankant zou ik heel graag zien dat het gestaag, zonder al te veel risico te nemen, dat het wel gestaag doorgroeit, ook in het Brabantse. Misschien zelfs daar een vestiging openen. Okay. Maar ik wil heel graag zien dat alle bedrijven groeien. En als dat onder mijn leiding gebeurt, dan en met op een goede manier en vooral ook een beetje substantieel, dan kan ik zeggen dat ik succesvol ben. Ja.